Wow. Wow. Ja. Ja, moet je nog eentje? Dan krijg je nog eentje. Dan krijg je nog eentje. Goed, jongen. Ik heb hem geroken, waarom krijg ik nu geen ballon? Ja. Hoe is het? Hoe is het? Dus kom maar kijken. Kom maar. Oeh. Nou, een stokje had er zus in geweest. Heel klein. Ivan is nog keihard met de macht. Ah, dat is flink, ja. Ja.